Andruw Jones in de Baseball Hall of Fame is opgenomen. En dat is een hele bijzondere gebeurtenis. Het is de eerste Curaçaoenaar die deze eer te beurt valt. Andruw Jones is opgenomen in de National Baseball Hall of Fame in Amerika. En dat is gisteravond bekendgemaakt. Kort erop heeft de regering Pisas direct de Kid from Curaçao al van harte gefeliciteerd met deze historische prestatie. Jones geldt als een van de eerste internationaal bekende honkballers uit Curaçao en behoort tot de meest invloedrijke Caribische spelers in de geschiedenis van de Major League Baseball. Hij stond voor de 9e keer op het stembiljet om toe te treden tot de Hall of Fame en gisteren is het daadwerkelijk gelukt. Dat betekent dat hij de drempel van 75% overschreed van mensen die een stem hebben uitgebracht. Wie mag toetreden tot de Baseball Hall of Fame? En dat is dus nu Andruw Jones.